praat echt te veel om jou, die. Geeft niks. Nee. Geef je pony, moet je naam zeggen. Nee. Blijf hier om jou, die.
Voor u staat Cakalele groep Anak Maluku dari Leerdam. Deze jongens zijn uw zonen, onze jongens, onze broertjes. De Cakalele is van ons allemaal. En Leerdam kwam een jaar geleden naar mij toe en ik heb deze jongens mijn kennis gegeven, want het is onze kennis en dat mag niet verloren gaan. Wij hebben een motto. Kalau ketong sing Cakalele, ketong sing anak. Dus we moeten door blijven gaan. Ketong Cakalele. Jongens, applaus voor deze groep. En mijn naam is Chris Mustita. Dank u.
Waren ze niet